Portugal, mijn trainer, bondscoach Boele Kenstra. En hier de teamtrainer, Jurgen Wiersma, Piet Eiering, Heren van der Wagen, Jurgen Dauma, Jurgen Jalsma, Pieter van der Glint, Toeke Bart Massenaar, Steunensurf Jongeling, Elwin van der Zee en Cisse Dauma. Binnen deze trijdagen hebben we verschillende thema's binnen het voetbal. We gaan aanvallen, verdedigen en omschakelen. We gaan op het veld trainingen, maar we gaan ook op strittentrainingen. De mannen hebben 4 trainingen waarbij we continu trot draaien. En de middies dan hebben we een challenge of the day. En we gaan afsluiting met partijspel. Waarbij we spelen in toernooivormpjes, waarbij ze spelen als een LAN, een mixtoernooi. En we gaan allerlei voetbaltesten die uiteindelijk in het rapport wat je meestje te zien is. Daar is toch bijvoorbeeld dingen als aanvallen, daar hebben we ze op beoordeeld, verdedigen, maar ook op persoonlijkheid. En de voetbaltesten die vullen we hier dan in. En uiteindelijk krijgen ze dat rapport mee naar huis. En dan, dat is een heel mooi aandenken voor de band. Ja, Boel en ik hebben protte contact met elkaar, ook via de keerswereld. Beide ben ik voetballiefhebber. Beide zijn we zo van. Boele had in Amsterdam bij Ajax had hij voetbalkamp dien. Ik had een tijdje geleden had ik het in Greens dien. Bij Cambuur ben ik aan het geweest. We zijn, als we daar wat ideetjes van wij pikken, dan is dat, kunnen wij dat hier in Dongerdeel nek opzetten. Nou, zo is dat wat begaan. En van het inkomatoren, we hebben ons netwerk inzet, we hebben trainers verzameld. Ook voor de PR hebben we mensen verzameld. Want we zijn echt wel perfectionistisch, dus we willen echt gewoon, als we door willen we het echt goed doen. En uiteindelijk zitten we helemaal bomvol binnen 3 dagen, dus dat was gewoon geweldig. De reactie, de inschrijving wie in een paar dagen vol, dus dat vind ik gauw klaar. Nou ja, dit raakt, hopen we dat het 4 raakt en dan zal takken hier misschien wat groter opzet worden. Nou, hoe meer je bent, hoe beter het is natuurlijk. Wij vinden het ook wel belangrijk dat we de spelers kennen, dus bij namen, dus dat het overzichtelijk is. We hebben een mooie 46 deelnemers, we hebben trainers eromheen, iedereen kent elkaar. Het is knus, het is gezellig, dus dat is ook wel belangrijk, die individuele aandacht. Dus we zijn van we houden het nou mooi, wat lieds en compact. En dus juist altijd wel die grote voetbalkampen waar honderden naar mij door. Dat is in eerste instantie ons doel net. Het is wel ons doel om het jaarlijks op te zetten. En elke keer iets beter. Ze kwamen in de kleedkamer en dan hong al een keer een shirtje van zijn kleren. Ze speelden mij band die ze misschien wel net kennen. Maar verder wel heel enthousiast en dat is heel leuk om te zien.